De Surinaamse vlag wapperde in veelvoud op de Dam in Amsterdam ter ere van de president van Suriname. Met koningin Juliana, die hem op het Centraal Station had verwelkomd, reed de heer Ferrier naar het Koninklijk Paleis, waar zich flink wat van zijn landgenoten hadden verzameld en waar hij, terwijl zijn vrouw en prins Bernhard toekeken, een erewacht van het garderegiment jagers inspecteerde. Het driedaags staatsbezoek van de heer en mevrouw Ferrier, dat in juni in verband met de gijzelingen moest worden uitgesteld, werd voortgezet met een eerbetuiging aan de slachtoffers uit de Tweede Wereldoorlog. Twee kadetten van de Surinaamse krijgsmacht assisteerden de heer Ferrier toen hij een krans plaatste bij het Nationale Monument. Dit houdt ook de nagedachtenis in ere van Surinamers die in de oorlog hun leven gaven voor de vrijheid van het Koninkrijk der Nederlanden, waartoe Suriname toen behoorde. De president bezocht in de Noordoostpolder het waterloopkundig laboratorium, waarbij met name de modellen ten behoeve van de afsluiting van de Oosterschelde werden bezichtigd. In het gezelschap van de koningin bevond zich onder meer de minister van Verkeer en Waterstaat, de heer Westerterp. Over de grootte van de deurlaatopening in de stormvloedkering, waarover de regering kort geleden een beslissing nam, is overigens het laatste woord nog niet gezegd. In Noordwijk brachten de president en zijn vrouw, vergezeld van prinses Beatrix en prins Klaus, een bezoek aan het Europese ruimtevaartcentrum ESTEC. Zij zagen hier ook het model van de Europese communicatiesatelliet, waarvan de lancering enkele dagen eerder in Amerika mislukte. Er volgde nog een bezoek aan Maduro Dam, waarbij ook de minister van CRM, de heer Van Deuren, aanwezig was. De heer en mevrouw Ferrier plaatsten ieder een boompje in de aarde, bestemd voor de Suriname-allee. En zij deden dat in de vaste overtuiging, zoals de president zei, dat de banden die er bestaan tussen het Koninkrijk der Nederlanden en de Vrije en Onafhankelijke Republiek Suriname, dat die bestendigd zullen blijven als banden van vriendschap.